Hallo, mijn naam is Nok. In dit filmpje leg ik uit wat absolute addressing is in Microsoft Word. Ik gebruik hiervoor een eenvoudig voorbeeld. In dit werkblad gaan we berekenen hoeveel we het personeel moeten betalen. Dit is het aantal gewerkte uren maal het uren. Het uren staat cel B2 en ik begin met de berekening in cel C5. Dan kan we berekening cel B5 maal uurloon B2. Dan ik druk op enter. De resultaat komt. Nu gebruik ik de voergreep om de formule naar beneden te kopiëren. Of zoals je hier kan zien, klopt het resultaat voor de eerste rij. Maar vanaf hier gaat het fout. Wat gaan we doen? Gelukkig bestaat hier een oplossing voor in Microsoft Excel. Het behalve van dollartekens kan ik een cel vastzetten. We kan cel B2 dollar vastzetten. Ik klop hier en dan ik druk op Apple, voilà, dollar. En weer ik druk op enter. Daarna kopieer ik de formule opnieuw naar beneden. Voilà. De fout is opgelost. Het resultaat is mooi en correct, juist. Heel gemakkelijk om te gebruiken voor de fouten oplossen. Bedankt voor het kijken.